de gast in Richard. Die het dwars over het einde komt. Die meisje heeft een grote Friese cultuur, maar het is schande dat iedereen dat mijn mensen kent, maar het is hier veel hartstikke gezellig. Al hier Fries praten, mijn handen. En mooi toneelstuk hadden jongen. Met een aantal van een van mijn vrouwen. Ja, maar dat weet ons een beetje. Ik hoop dat iedereen meer Fries praat in Friesland. Onder Mark. Je moet je net eens gaan. Kom wel aan woord. Bedankt. Goeie.